Op 21 augustus 1930 viel de eerste Zuiderzeepolder, de Wieringermeer, droog. 11 jaar later was hij geheel in cultuur gebracht. Met de bedijking van de meer dan 2 maal zo grote Noordoostpolder werd in 1936 een begin gemaakt. In 1942 viel deze droog en kon men hier met het in cultuur brengen beginnen. Nu zijn we 7 jaar verder. De Noordoostpolder is een levend stuk Nederland geworden. Als we op de dijk staan, dan zien we aan de ene kant het water van het IJsselmeer en aan de andere kant land, zover het oog reikt. En het kost moeite je te realiseren dat ook hier nog niet zo lang geleden het water van de zee golfde. Dat hier schepen voeren. De bodem van de Noordoostpolder bestaat voor een belangrijk deel uit vruchtbare lichte klei. De bewerking van de grond is echter zeer moeilijk. Door het vele onkruid moet er diep geploegd worden. In mei van dit jaar waren er 240 woningen en 10 winkelhuizen verrezen. Het zal in de toekomst de hoofdstad van de polder worden en dan 8 à 10.000 bewoners tellen. Het wegennet is bijna 500 kilometer lang. Voor een goede afwatering werden ruime vaarten aangelegd, welke daarnaast echter ook voor de scheepvaart bestemd zijn. De polder krijgt 59 grotere of kleinere bruggen. Ongeveer 300 boerderijen zijn er reeds gebouwd. En er is al geoogst. Voorlopig heeft men zich voornamelijk op het verbouwen van granen toegelegd. Voor de directe afwatering van het land zelf heeft men kavelsloten gegraven die het water toegevoerd krijgen uit de talloze greppels die de akkers doorsnijden. Het trekken van de laatste greppel, waarvan deze opnamen gemaakt werden, vond juist deze dagen plaats. Daarmee is de eigenlijke ontginning van de Noordoostpolder voltooid. Deze open begreppeling is echter slechts voorlopig. Later zal de ontwatering geheel door middel van buizendrainage geschieden. Reeds thans liggen in de polder 46 miljoen draineerbuizen die een lengte beslaan van 14.000 kilometer. Over 8 jaar zal het nieuwe land een bestaan bieden aan 30.000 à 40.000 mensen. In de Noordoostpolder, daar werd en wordt iets groots verricht.